Dit is De Keet, een serie over jongrijnketen in Friesland. Waarmee keten als tjerke te worden binnen. 8 afleveringen over keten en haar beziekers. 8 verschillende verhalen. Dit is onze keet. Dit is in een Gautum op het terrein van Auke van Dijk. Wij staan hier al sinds 2003. Op het moment zijn we ongeveer met 15. En daar komt snel naar weer in bij, die gaat weer eens in bij. Dus het is wel een beetje dynamisch alweer. Wij doen ik steeds meer dingen, maar ook zo hebben we in de zomer nog op vakantie geweest met een grote groep. En zo hebben we vorig jaar gefigureerd in de tweede film van de Chameleon, Machinaal. Die gaat hartstikke leuk. Nou, elke 2 jaar hebben wij dwarfsfeesten voor Skinnergouten. Tijdens dit dwarfsfeesten is er een grote optocht. En dit is de tweede keer dat wij dus meedien hebben met een wijn. En de eerste keer hebben wij in 2 dagen een wijn niet meer spiekeren. Toen ben ik laatste geworden. En Auron hierheen werd zoiets van nou wel echt mooi voor de prijzen. En toen ben ik in mei al begonnen. En ben we in totaal, ik denk wel haast 4 maanden bezig geweest. Vooral ook omdat wij met zo'n grote groep zijn om die feestwijn te bouwen. Er zijn een heel soort mensen die al verschillende dingen doen in de groep. Zo hebben wij timmerman, mensen die met stiel werken. Nou, zelf leer ik dan nog. Ja, op zo'n manier heb je een heel soort kennis zeg maar, in de groep. En iedereen die krijgt het stukje om wat er zelf goed kent. En op zo'n manier kun je toch iets heel moois maken. Hallo meneer de uil, waar breng je ons naartoe? Naar Fabeltjesland. Ja, naar Fabeltjesland. En lees je ons dan voor uit de Fabeltjeskrant? Ja, uit de Fabeltjeskrant. Zo hebben we dus ouder de simmer, ben we de zwarte hele simmer bezig geweest met het bouwen van een feestwijn, voor de dwarfsfeesten voor Skinnergouten. Daar ben we eigenlijk zowat de hele simmer mee bezig geweest. Ik haast met de hele groep. We hebben een goede taakverdeling gewoon en daardoor het heel soort mensen ik gewoon echt de druk aan werken. En hier zie je hier het resultaat wel. Daar hebben ze met beide prijzen die er te winnen voelen, die hebben wij gewonnen. De ene prijs is de juryprijs, dus dat winnen 3 of 4 man die daar gewoon echt alle wijnen gewoon goed bezoen hebben en goed jureerd hebben. En daarnaast is er ook nog een publieksprijs en die publieksprijs die hebben wij dus ik gewonnen. En dat betekent gewoon dat er 150 man die een formulier kregen hebben en die moesten ik de mooiste wijn eruit zoeken. En die vonden dus ik dat wij het mooiste winnen. Maar wij ronden dan met 3 man helemaal verkleed als Fabeltjeskrant karakters om de wijn heen. Wij vonden dat die 3 man die om de wijn heen rennen, dat die zeg maar wat te dwan hebben, dat die folders uitdelen konden of zo. En dan zouden wij eerst zelf naar deze kranten wat nieuw maken. Maar toen dachten wij toch van, nee, is toch beter van net, we kunnen maar beter zien dat we live van de echte Fabeltjeskrant onspreken kunnen. Ik heb ze bellen en ze waren hartstikke enthousiast. En hij bedankte me gewoon dat ik die dingen uitdelen wil. Dus wij hebben 1000 flyers van die lui gekregen en die hebben wij uitgedeeld aan het publiek. En toen heb ik direct bij gezegd van nou in september is die wijn weer vrij, dan slopen we hem weer. Dus dat je een broeken kennen met zezen. En nou zei ze het hele bootje wat rolling in. 30 september, dat is op Stein. Hier gaan wij naar Den Bosch. Daar is de landelijke première van de musical van de Fabeltjeskrant. En nou hebben we het zo regelen dat de oele maar de been gaan erheen. En dat losse spul wat je voor op een wijn staat, gaat ik mooi. En dat wordt dus maar naast de reden loper, wordt dat, bij de ingang wordt dat opsteld, werkend en al. En als dank hebben wij dus 8 kaartjes, vrijkaarten voor de landelijke première kregen. Dat is hartstikke leuk. Ze winnen, live van de groep wint ze wel benauwd dat ze in de smoking erheen moesten. Dat hoeft gelukkig net. U met een bier, hè? Alsjeblieft. Alsjeblieft. Normaal sprutsen, ik hoor die financiën van de keten een beetje bij. Ik zwaar voor dat er nog drinken is, fris, wat chips, het bier heb ik op. Ja, de eerste links, die varen en daar niks geschoten,
Ik ben de vriendin van Erik en nou ja, via hem ben ik wat bij de keten gekomen. En ik kom oorspronkelijk kom ik uit Witmaas vandaan, dus dan nou ja, via hem ben ik hier dan bijkomen, omdat nou ja, het is ook gezellig en zo. Ja, al je werk. Ja, maar. Ben je kan, ja, Rudy bij de ketens, die heb ik niet. Maar ik ben jarenlang maten en uiteindelijk bij jongens weg. En toen ben hun bedrijven wat groter werden, ben ze hier kan. Toen zaten we aan en ben wij ook wat plannen kan. En ik dus ik. Als je taak niet serieus nemen, dat is even. Als dat je rechter zwijnen staat, dan komt ook wel even langs. Ja, die jongens, ik ben in 2012 draaien, ben ze bij me gekomen. Tevreden dat ze een plakje hebben mochten leren. Ja, ik heb er net zoveel behoefte aan, maar ja, je zou het zit er ik bij. Dus daar hebben we dat een beetje in overleg, hoe dat zo moest. Nou, in de nota rent dat wel netjes. Ze hebben de gemeente omgevregen van een vergunning en ze komen hier dan wel eens te zien. Nou ja, ze staan op een particulier terrein. Dus in principe kan de gemeente er net zo vol onder, maar ja, ze moeten wel een beetje een cadeauvergunning hebben. Regels, ja, we hebben wat regels. Dus, we zitten met buren hier wat. Dus dan moet een beetje jongen het rust in huis te rijden. En daarom, wel langs ik net dat er een hele groep is. Ja, ze mogen vrienden en vriendinnen, maar nee, dat heeft niks. Maar een vriendin, dat is wel goed dat ze daar wat meer mee namen. Het wordt wat vrij gezellig alweer. Nou, dan is nou en dan een adus bier op en dan ging ik daarin heen en dat is wel makkelijk kastelein. Dan zei je jongen, moet even wat huur hebben. En dan heb ik een flesje bier op. Nou, zeg ik zo de dingen wat. Maar die maakt het vol, hoor. Wat je aanvlees het longen niet te krassen. Ja. Maar hij zei, ik heb hard gewerkt, ik heb veel bier gesopen, ik heb een motors gesleuteld, ik voel me nu een echte man. Ja, wie het vrouwtje. Ja, hij krijgt ik voordeel, hè? Nou, je vinger een beetje dikker heen, misschien van hem zijn ook wat meer van. Boek komt op YouTube, ja. En nu mag dus naar jullie warme nestjes. En, denk erom, oogjes dicht en snaveltjes toe. Slaap lekker.